Virale persistentie in zenuwcellen bestaat in de hersenen. Er zijn verschillende soorten virussen die zitten in zenuwcellen in latente fase. Dat betekent dat ze niet actief zijn. Voorbeelden zijn bijvoorbeeld het koortsblaarvirus of het gordelroosvirus. En als er dan iets gebeurt, bijvoorbeeld een stressvolle omstandigheid, dan kan iemand gordelroos krijgen doordat die virussen in de hersenen weer actief worden. Of kan dan een koortsblaarvirus kijken naar stressvolle gebeurtenissen. We hebben nu bij 6 mensen die ME/CVS hadden in de hersenen kunnen kijken naar veranderingen. En we zien terdege veranderingen, ook in de hersenstam, maar ook in andere gebieden van de hersenen. Die veranderingen zijn geen duidelijke ontstekingen, maar cellen die de afweer in de hersenen verzorgen, die zien er wel anders uit. Zeker aanleiding voor verder onderzoek nu. We vonden in alle breinen van mensen die 6 hersenen van mensen met ME/CVS. Dus dat was wel indrukwekkend, die veranderingen. Het zijn geen grote ontstekingen, maar het zijn wel veranderingen in cellen die tot nader onderzoek dwingen. Het energiemetabolisme, dat zit in energiefabriekjes in cellen, de mitochondriën. En je kan ook in niet-levende cellen nog naar die mitochondriën kijken. Je kan allerlei metingen daaraan verrichten. En dat zegt veel over de energiehuishouding van die cel, ook al is die cel niet meer in leven. Dus het antwoord is ja, dat kan. Dus gliacellen, net als zenuwcellen, kunnen daar een belangrijke rol bij spelen. En we hebben nu de eerste hersenen van mensen met ME/CVS kunnen bekijken. Het waren er nog maar 6. Maar we zien daar veranderingen ook in de gliacellen. Dat is indrukwekkend en hoopgevend, want we vinden veranderingen die de symptomen zouden kunnen verklaren. Het zijn nog maar de eerste waarnemingen. Maar we gaan verder met dit onderzoek en hopen dan meer antwoorden te kunnen gaan geven in de toekomst. Fysieke PEM in de spieren. Ik weet niet waar PEM vandaan komt, maar de spier die tonen een intolerantie bij inspanning. Het kan door de spieren zelf komen, dat ze het niet goed doen. Het kan natuurlijk ook komen door de aansturing van de spieren vanuit de hersenen. Daar gaan we naar kijken, dat weten we nog niet waar het zit.